Goeie meesken, vanmiddag hier we toch nog een paar beste buien, maar hier in Heerenveen kwamen de zinnen er al voorbij. Hoe ziet het waar eruit? We krijgen simmerwaar. We beginnen even met Joen en vannacht. Brede opkledings heb ik staan. Ik vast je daarbij, dus ik een temperatuur die stevig onderuit zakkert. Naar een graad of 19, Alve en in het waardgebied tot een graad of 14. Daarbij de wind die autumndel die wordt zwak tot matig, komend uit een zuidwestelijke richting. Dan hebben we morgen de zinnen er weer goed bij. Ik denk dat het een hele mooie dag wordt. De wind is wat zwakker, zwak tot matig, krijgt 12 tot 4 en die komt uit richtingen tussen west en noord. Daarbij houden we het droog, maar ik denk wel dat er in de ring van de middag wat meer bewolking ontstaan zal, wat stapelwolken. Maar zoals het nu staat, komt erbij geen delslag. En dus hebben we temperaturen die krijgt even wat hoger komen kunnen. 21, 22 in het waardgebied en 22 tot 23. Nou, misschien krijg ik 24 in het zuidoosten van Friesland. Dan ben we daar aan het vooruitzicht voor de komende dagen. En ik zei het al, het simmerwaar komt weer om. Men je dus een temperatuur die oprint naar zo'n 26, 27, daarbij volop zinnen en de wind zwak tot matig uit het eerste. En dan gaat die wind naar het zuidwesten toe en dat betekent dat er dan een tropische warmte op je stak komt. Temperaturen dus van 29, 30 graden gemiddeld, daarbij zeker rond de Vaderzinnen en misschien wel weer een paar tongerbuien in de joentijd of in de nacht. En ik waarschuw hebben een aantal tongerbuien, een temperatuur van zo'n 26, 27 en dan wil het weer wat aan, maar het simmerwaar dat bloot. Nog een goed weekend.